Je weet, Herman, ik kan nou niet meer afval krijgen van mij 8 meter. Zeker bij jou. K-Max. Mag je niet hebben? Die 8 mm zonder die... Zonder de Oh, dat cassette. was het dan. Ik hoor maar dat ik bij zoet 8 is mm nou. zonder de cassette. Ik kan nog niks meer van krijgen. Hij is Ja, erger Ik dan heb die nog laminade Kodak zo. nog gekregen, maar Is Kodak Hij is erger dan die laminade. Hij is zoet. De kleren is niet zo. Voor als je met limonade kleur drinkt, is ja. voor Kan ook hier. accentueer. Ik heb bijvoorbeeld daar bij mijn kaaien Wat voor een quiz nou met je? Dit was waar die Hè? kaaien. Die Ik heb op bij die je. kaaien Je gezien. hebt binnen dat ding in. Dan neem ik die... Dat is een voetje dan. Ja, maar Die... wij lachen ik is het toch eens. Ja, wat voor een camera, ja. Steek je tong uit zo'n Chris, wat kan ik voor je krijgen te drinken? Net is voor een goede drankje, dankie. David, kijk voor hem, joh. Zie je lekker? Maak jezelf eerst thuis en trek uit en dan speel ons je uit. Kan je even mij zeggen als je hier lessen. Bonnie, is daar binnen. Wanneer geef je een bier gekregen? In de ijskast. Skies. Ik geef mij kerstelijk bedoel. Ach, hier, terwijl je daar is verrassing van Bonnie. Want de chef mij kan afval krijgen, maar kan hij dingen krijgen. Ik kan net die cassette krijgen, maar dan kan ik de cassette zetten. Ja. Was het ook nog? Nee, hierdie ding is die antwoord. Ik heb my so ding kry. Wat wil je af? Maar moet eers 'n lorry koop. Niemand afneem. Sien nou wys dit man. Ag nee, maar daar's niks om te wys nie. Van die kant af, is daar voor, of sta je net reg of zie je het? Ja, nee, ik moet van voor staan, anders kan ik my nie afneem nie. Ek tel vas sommer dit. Nee, eerlikheid man. Oké, zijn genoeg. Ek sê bedoel vir sulke goed nie. Chris, jy sê jy speel lekker met die. Hier is dinsdag, 380 is hier. Op die vloer. Dis nou waarom? Hoeveel? 27.000 nog. Waar was julle? Ek dink julle Dat is swem goed al. koop. Hallo. Hallo. Ik kon toen ik naar het brengen tegen de sprong, maar voor mijn allerlekste dat ding is. Ja. Wat in een kont? Rietgraal geworden, ja. Dat lijkt weer zeer. Nee maar. Nee, want Dawie wil ook dit om 80 kinders op te pas. Nee, ja, jy sê dan is dit so maar. Nee, dis nou maar. Nou 'n bietjie honger het, bro. Dis wonderlik. Nee man. Nee man. Deel van die sport. Waar is hy nou? Waar is hy? Waar is papa kind? Daar is hy. Waar is papa kind? Sien sy wil nie flikker. Nee, daar is hy. Sy anders is hy. Dis wat braai en sien die kameras. Ja, ek het net 'n bietjie afgeneem.
Water is lekker, Koos, man. Ek kom nou swem. Kom eens aan, ik heb duiken in de deur. Kijk. Hoe is het? Kom maar lekker bij jullie op en duiken. Hij is nou recht. Wanneer zei je van oma liefie? Wanneer kom je van oma? Je van oma van jou? Erika, draai je dochtertjie bietjie na my toe. Slaap sy. Alright, okay, moenie aanplan nie. Sy het groot geword die dingetjie. Ek was verlede naweek daar. Maar toe nou nie middag gesong is 'n singery. Ja. En ek het dus so lus gehad om vir hulle te gaan hulle sê. Maar ons was toe te laat. Julius is Kaap. O ja. Hulle wou op Schiphol lughawe gaan land. Ek het van sy met van my velgoed van Schiphol afbring. Ek het so gespaar. Maar die goed wat ek nou daar gekoop het. Duik. Kom duik nog 'n keer. Duik nog een keer en Koos moet afnemen. Weet je niet hoeveel zwem je? Weet je hoeveel zwem je? Hou hom daar en neem nou af. Hou hom daar. Baie sit hier is hier. Maar af is dit baie ou grappies gehad. Hierdie liedjie het almal gepraat. Sien jy twee groen liggies onder? Ja. Die linkerkant se groen liggie wys jy neem af. Waar is recording nou? Kun je het klank opnemen? Ja, jy klank op. Ja, hy's ouens. Ja, o, hulle het dood gegaan oor. Koos, je moet hem afzetten. Ja, hy kon nie weggaan. Waar is pas se kos? Waar is pas se kos dat ek dit sien? Waar is se kos? Je bakkie, waar is je bakkie? Koos wil jou vastleggen, vullen waar je eet. Dat is heel interessant. Ja. Nee, wie, dat is een beleving. Oom Dawie? Nee, oom drink dan net wyn. Wat is dit dan met oom Dawie? Waar is die kos? Hier is hy broer, hier is hy. Ek het die voedselhok hier so. Nee, ons net dag herdak. Hoe lyk jy nou vir jou? Dis beter. Dis beter. As alles in die maag is, dan staan hier nog so 'n punt op oom Dawie. Jy het dit lekker gespeel. Ja, ek wil pas en nie dus hier. Ken je uitleg? Ja, maar kijk hier zo. Daar is een uur film. Zeg gewoon, is het dan 8 of 10 graden.
Het net waar, anders goed geweest. Maar die jongen, de ziel van de jokers en zodat de bij van een morgen waar je op de televisie hebt, Maar je weet, toen ons nog gefotografeerd, was je 8 mm en je 16. Was die er nu? Dus nu weet je hoe de doos. De films worden. Nee, ik kan niet krijgen. Nou heb je hier. Echt gewoon niet geld. Rechtdag, dat Voor is 10 jaar kan geld. fantastisch. Ja. Kan ik niet of je daar alleen bent. En die prins daar tegen hier. Dat is niet zo. Maar een breek kost een paar dozijn. Wat is het dan, hè? Ik ga zo ons wat maken. Neem het als familie. Als die familiewapen. Ja, hij is prachtig om daar, hè. Dat is nou baie oulik hier, herinnering daar. Nee, ook niet. Sint Merci. Waar ze van zijn komen, zou je komen wat? Nee, ik kan niet komen, hij is bezig met iets anders. Wat is dat weer een kwaad te doen? Goed, je bent vandaag wat vijf. Maar hij denkt zo. Is een belegging. Is dat beleggen? Kijk, dat zit niet aan het zandputten. Wat? Ga betalen is het bij. Dan als jij een goede camera wil kopen, kost je al klaar R1000 zo. Ja, rolprintcamera's. Wat ik zo? Jong, maar jij zwemt, jong. Jij zwemt onder die water, Percy. Jong, maar jij zwemt mooi.
Alright. Achter! Kulit! Bunyi, pasok. Zoek je dan niet meer te veel. Zit je er al van we dan geslapen? Kom je eens alweer. Oei, je te kijken, kijk zo, nou hier. Maar zeg maar nog heel laag op de